Hier zit het schildpad in. In deze bakken. Waarom? Nou, daar zitten ze in winterslaap. Er zit er hier ergens heen. Daar zit er eentje. Dus die sliep nou? Jawel, Nou, hoe lang al? 5 maanden. Dat is toch gek, een heel schildpad in de koelkast. Ja. Welke schildpad hebben we nodig? Pak de grootste 2 maar even. Oké. Dus jij hebt zo'n gek van schildpadden dus? Ja, die heeft zijn moeder ook gek gemaakt ervan. Toen hij 3 jaar oud was, toen zat hij in de dierenwinkel voor... Pak jij er ook een, Kasper? Voor een bak met schildpadden en dat is niet meer uit zijn hoofdje gegaan. Toen ben ik me maar eens in gaan lezen. En toen zijn we met 1 begonnen en nou ja, nu hebben we er 10. Weer binnen de schildpadden bleun. Die zitten allemaal buiten, daar zijn we mee opgehouden met, in de koelkast. En Horst nog altijd van schildpadden? Ik vind het nog altijd wel leuk, maar ik doe er niet zoveel meer mee. Wist ik nog wanneer die leefde voor de schildpadden oergier? Ja, een paar jaar geleden, het is wat langzaam er wat uitgegroeid eigenlijk. En zo heeft mijn moeder het wat langzaam opgepakt meer telkens. Dus jou had leefde voor de schildpadden doen dan? Ja, dat klopt. Ja, dat was er altijd al wel een beetje. We deden het altijd samen, maar ja, hij heeft niet zoveel tijd meer, dus nu doe ik het. Ik kan ze wel even eten geven, dan komen ze misschien wat naar buiten, toch? Zo. En die grutten die hier omstappen, ben dat hetzelfde als die we doen filmen, hè? Ja, dat denk ik wel. Tja. Ik herken ze net meer, maar... Nee, het lijkt ook allemaal op elkaar, hè? En hoe kan het dat jou ze nog altijd zo leuk vinden en jouw zoon net meer? Ja, dat weet ik niet. Ja, ik ben een soort met verslaafd geraakt aan die beesten. Want het worden er ook steeds meer. Want hoeveel bent er intussen? Het zijn er intussen 21. Maar jouw zoon, ik ben er op een gegeven moment al wat verslaafd onrekken. Ja. Wat is dat? Ja, ik kan dat niet, dat vragen mensen wel eens aan me. Van, goh, wat vind je er nou aan? Ik kan dat niet uitleggen, maar ik vind het gewoon machtige beesten. Ik kan het niet uitleggen. Dus, maar ik vind ze gewoon gezellig en ja. En 's winters zitten ze 5 maanden onder de grond, hoef ik er niks aan te doen. Dus ze zijn er eigenlijk met warm weer zijn ze er en dan ben ik ook buiten. Dus nou gezellig. Dat ja.